Mijn naam is Oezia Gai en ik ben de conservator van het Dr. Fuchs Studiecentrum van Tresor in Leeuwarden. En mijn topstuk is dit Joodse gebedenboek uit 1805. Het boek is van een schildpad en zilveren beslagen en het bevat gebeden voor het Joodse jaar en speciale gebeden voor bijzondere gevallen zoals een moeizame bevalling en instructies voor het gebruik van de psalmen. Wat er zo bijzonder is aan dit topstuk is dat voorin een perkamentenblad te vinden is van een Leeuwarder Jood met de naam David van Gelder. En hij heeft dit boek aan zijn geliefde zwager in Freustadt in Pruisen geschonken in 1848. Hij begint zijn opdracht met een gedicht aan mijn geliefde zwager Leuwenstam, zo heet die zwager. Vandaar dat ik dit topstuk heb gekozen. Dit gebedenboek biedt een link tussen Amsterdam, Leeuwarden en Pruisen.